oud ben je dan? Zo jong, joh. My god, dan schelen wij 17 jaar. Geef niks, maar ik had je moeder kunnen wezen. Dan was ik vroeger tienermoeder weliswaar. Maar toch, nee wat het is, jij zegt zulke rake dingen. En je bent geestig, zelfbewust, intelligent. En in deze kroeg zie je nooit echt jonge types. Dus schatte ik je ouder dan je bent. Jij denkt nu vast, hou op mensen, val me niet zo lastig. Nee, vind je het wel gezellig, dit gesprek? Oh, dat is fijn. Maar in me afhoor, ik kan vrijpostig zijn. Je moet het zeggen als het gênant wordt. Vraag ik ook aan mijn vriendinnen en mijn man. Met jongens half zo oud als ik, heb ik vaak een klik. Maar waarschuw me als het echt niet meer kan. Een oud wijf dat met jochies vrijt, die scoort in blessuretijd. Dat is de teneur, kijk maar naar Patty, Linda, Patricia, Helene. Zo'n hitsig oma, kleinzoon, stijl, dat hoef ik niet. Ja, ik hoef het wel, maar zonder commentaar van iedereen. Het is ergens vreed, ineens dan ga je eierstokken slapen. En toch voel je als vrouw daarna nog meestal jarenlang geil op niks af. Fantoom voortplantingsdrang. Wie gaat het zeggen als het straks gênant wordt? En wil ik dat wel horen, TZT? Of blijf ik doen wat ik nu doe en kijk men zwijgend toe als naar een ongeluk op de A2?